Op de stoepen van het WTC Expo worden de Ljouters voortdurend zal confronteren met de eerste volle mening. Eigen volk is! Eigen volk is! Binnen rint de seel stadion vol. Zo'n 400 omwoners komen al op de informatie hoe de komst van een tijdelijke opvangplek voor honderden vluchtelingen. Gewoon bezoekers binnen leuk of benauwd, maar de Ljouters binnen grutsk. En ik wil ten eerste zeggen dat ik het heel goed vind dat de gemeente dit doet. En ik zou graag willen vragen of u een leuk initiatief heeft voor middelbare scholen om deze mensen te helpen. Die mensen hebben verschrikkelijke dingen beleefd. Die komen hier in de rustperiode. En wat gebeurt er dan? Die mensen slaan door. Burgemeester Vert Kronen en Henk Wolthoff van het COA bezoeken alle vragen te beantwoorden en vertellen hoe de maatregels die ze nemen. Wolthoff zei dat bij de neetopvangplekken in Zwolle en Assen kwalijke incidenten binnen. Maar dat stelt net als niet ingereist. Daar gebeurt amper iets waarvan je zegt, daar is politie bij nodig. Het is alleen maar getraumatiseerd. De kranten staan er vol met. Vrouwen worden lastiggevallen. Kinderen worden lastiggevallen. Sta niet zo mooi weer te praten. Want jij zit daar zo thuis en wij hebben ze hier haast in de wijk. U legt mij een heel terecht dilemma voor. Nou sta ik voor de keus dat we ze helpen. Maar help is geen garantie dat het met hun goed gaat. We kunnen ook zeggen, we doen het niet. En wat doen we dan? Want ze komen toch. Voor en tjenstanders dus. Kronen is de likwols 100% van uitzoeken dat de vluchtelingen in zijn stad helpen worden matten. Het risico is kleiner om de mensen op te vangen dan om ze door Nederland en de rest van Europa te laten zwerven. En liever dan de kans dat het beter gaat met hun en ook voor ons allemaal samen dan niks doen. Op de Jongzijls ontstaan voele discussies. Toch had het COA een positief gevoel onder de informatiegekomsten. De onrustgevoelens en gevoelens van onveiligheid, die neem ik vanavond niet weg. Ik ben ervan overtuigd dat dat straks echt door de asielzoeker zelf weggenomen wordt, die gevoelens. Maar we nemen het wel heel serieus en we begrijpen het ook, maar we gaan er ook wel alles aan doen. Over meer dan 2 weken worden de eerste vluchtelingen dus in Ljout verwachten.